De eerste echte jestwarm van het jaar raast mij windstieten van boppen de 100 km in de uur richting Westland. De vuurdoorwachter is likwijls wel wat wend. Nou, als het echt hard waait, dan voel je het wel. Dan staat hij echt te schudden. Hij wil ook wel eens een beetje uit het lood hangen. De meeste boten liggen tijdens nog restig in de haven. Van buren besjucht intussen de nijste kaarten en zucht dat het morgen al oors wordt met het wetter. Dit zijn de Gavrieken, dit is de haven de Schelling. Vandaar dat we ook weten dat er 275 plus verwacht wordt. En dat is waar iedereen op zit te wachten natuurlijk, dat spektakel. De fotografen binden er als eerste. Of misschien toch de fiscus die het lef hebben om de zee op te gaan. Dan gaan er meer de zee op en komen de toeristen. Dat kan niet zo vaak, hè? Ik bedoel, het water is altijd al dichtbij, maar als zo dichtbij dan, die kans moet ik even meenemen, hè? Ik zag net daar ook 2 auto's, heel dom natuurlijk, maar die kunnen vandaag er niet meer uit. En ook 2 kwallen. Maar dit schijnt maar 1 keer per jaar ongeveer te zijn hier op de Schelling. En wij hebben het mee mogen maken. En dan is het wel een gek gezicht, want eerst lijkt het allemaal gewoon, zee. Ja. Maar dan is het bijna... Ja, dan is de stad een beetje verwoest. Daar denkt de burgemeester toch oorzoer. Het gaat heel goed. We hebben in afwachting van wat voor winter zou komen vannacht ook wel wat dijkbewaking gehad. Die is vanmorgen vroeg om 6 uur ook alweer weer opgeheven. Maar de wind komt in die zin van de goede kant. Dus we hebben de draaiboeken weer opengeslagen. We zijn in beginsel op alles voorbereid, maar het was heel overzichtelijk en het daalt alweer, heb ik het gevoel. En wat voor Ian een machtig avontuur is om neer te veerten, je er van de oor gewoon bij. Hier op de Schelling worden we niet gauw gek hoor. Nee, maar dit zijn we wel gewend.